5 mei 2020 vieren we 75 jaar bevrijdingsfeest. Ondanks het corona doen we toch een beetje thuis voor de deur. Wat toch een beetje nog de gedachten zijn bij de jongens van 75 jaar geleden. Utrecht is eigenlijk donderdag pas bevrijd. Op 7 mei zijn ongeveer om 10 uur 's ochtends de jongens binnengereden op de Beeldstraat. En dat was de 49ste Reconnaissance Group. Het waren officieel Engels, bijgenaamd de Rekkies. En het Polarbeertje, zo was hun grote divisienaam, staat op de Prinsessenlaan. En daar zal 7 mei, denk ik, een bloemetje worden gelegd. Ja, kijk daar. Ja, hoe gaan we hier?